Schoone prinses met een bijzondere naam. Sneeuwje. Haar moeder, Rosie, had haar net in een gevoelende gegeven omdat haar huid zo wit was sneeuw en haar huid zo zwart als erger. Door haar manier stierf de koning. Op een dag vertrouwde de koning met een mooie vrouw die nog nooit iemand eerder had gehoord. Niemand wist dat deze mooie, maar valse koningin eigenlijk een lelijke heks was die heel erg jaloers was op de schoonheid van sneeuw. Dus hij moest een mooiste en de belangrijkste persoon in het land zijn, niet Sneeuwwitje. En daar maakte zij steeds nieuwe overdrachtjes om er alsmaar nog mooier uit te zien. En zo kwam het dat ze elke dag voor haar toverspiegel stond en vroeg: spiegeltje, spiegeltje aan de wand, wie is de mooiste van het hele land? En steeds antwoordde de spiegel: majesteit, zo mooi als u is er geen. Deze vrouwen, dat is mooist van iedereen. Maar ze deed de groente op. En daar werd een dag meer. Op een dag antwoordde de spiegel dan ook: mooi, heel mooi bent u. Maar prinses Sneeuwwitje is juist een man mooier. Razend van enkele jongens dat de valse koningin een afschuwelijk plan om voor eens en altijd achter rekenen met Sneeuwwitje. Ze riep de jager bij zich en zei: ga op jacht in het dorp met Sneeuwwitje. Daar laat je een ongeluk gebeuren waarbij Sneeuwwitje om het leven komt. Onmiddellijk daarna kom je terug om aan mij en de koning en de koning te laten. Toen de jager terugkwam in het kasteel en vertelde dat Sneeuwwitje was verslonden door een wild dier, was de koning ontroost. De koningin zei dat ze zich met haar verdriet liever had teruggebracht. Sneeuwwitje nu bij de zee.